1, 2, 3, jump. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Er zijn snel stappen nodig ten aanzien van het op orde brengen van de begroting. Dat heeft de voorzitter van het College Financieel Toezicht, professor Raymond Grades, gisteren gezegd tijdens een persconferentie van het CFT. Hij benadrukte dat Curaçao 2 grote uitdagingen heeft. Op de eerste plaats het op orde brengen van de begroting. Op de tweede plaats het zorgen voor meer economische groei. Die 2 zaken moeten ertoe leiden dat Curaçao uit de lastige financiële situatie komt waar het nu in zit. Het College Financieel Toezicht was 1,5 jaar lang niet op Curaçao geweest om gesprekken te voeren met alle mensen op het terrein van financiën. Dat lag aan de coronapandemie. Grades zei gisteren blij te zijn dat hij Curaçao weer kon bezoeken. Om een begroting te krijgen die op orde is, moet Curaçao ook minder uitgeven, zo zei CFT-voorzitter Raymond Grades. Vooral binnen de gezondheidszorg is wat hem betreft veel winst te behalen. Het rapport dat Karel Monte geschreven heeft over mogelijke hervormingen binnen de zorg zou wat hem betreft richtinggevend moeten zijn. Wat dat betreft zit het CFT op één lijn met de nieuwe minister van Financiën, Javier Silvania. Beiden zijn voorstander van het snel doorvoeren van hervormingen binnen de zorg op Curaçao. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei Aqualectra ta honrar de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Se a botar corção, não tem importância botar ela blow. A botar corção, botar me em lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Junto, nós te contribui na melhor Curaçao. Curaçao Airport Partners, de exploitant van de Curaçaose luchthaven, mag niet de Passenger Facility Charge verhogen met 300%. Eerder had de rechter dat al aangegeven, nu is dat in hoger beroep bevestigd. Volgens het Hof moet KAP met de overheid praten over een meer redelijk verhogingsvoorstel. De rechter heeft gisteren 12 jaar gevangenisstraf opgelegd aan de 22-jarige Xiomar Taito Winkelaar. De rechter zegt dat het bewezen is dat hij op 6 januari vorig jaar Gahier Everts heeft doodgeschoten in de Calle Neblina. Na de moordpartij wist Winkelaar meer dan 10 maanden uit handen van justitie te blijven. Er werd zelfs geld uitgeloofd aan degene die een tip had waar Winkelaar zich bevond. Uiteindelijk kon hij worden opgepakt en nu is hij dus veroordeeld. De rechter moet zich buigen over de vraag of het strand naast het Marriott Hotel bij Parasassa alleen gebruikt kan worden door gasten van het hotel of dat het openbaar is. Namens enkele burgers heeft advocaat Achim Henriques zijn zaak aangespannen. Gisteren vond de behandeling plaats bij de rechtbank. In september zal er duidelijkheid over komen.
Curaçao heeft er een nieuwe taxiorganisatie bij, die heet 24/7 Taxi op Curaçao. De organisatie biedt 24 uur per dag, 7 dagen in de week taxiservices aan. Het is een samenwerkingsverband van een groep taxichauffeurs verenigd in de 30 Steps Association en beveiligingsorganisatie Securitas. Gisteren werd de oprichting officieel gevierd. In de rechtbank werd gisteren de zaak behandeld die plaatsvond op 16 september 2020 in het Brievengat. Daarbij kwam Chai Emrenciana om het leven. Er zijn 2 verdachten, een 21-jarige en een 22-jarige man. Opvallend aan de zaak is dat er een geluidsopname van de schietpartij is, een zogenaamde WhatsApp voice. Daarop is te horen dat eerst 5 keer wordt geschoten en daarna weer 7 keer wordt geschoten. Officier van Justitie Bart wil die geluidsopname eerst laten onderzoeken door het Nederlands Forensisch Instituut voordat de zaak verder kan worden behandeld. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.